Hey deelnemers en toeschouwers van SAS in de Plas. Het is bijna zaterdag 20 september, de dag waarop wij als Geldermunnigers geschiedenis gaan schrijven. Dus trommel je team op, grijp die hamer en bouw de tobbe waarvan niemand heeft gedacht dat hij zou drijven en zou glijden. In ieder geval veel succes met het bouwen van jullie eigen tobbe. Klim naar de top van de SAS-schans en plons vol trots of in paniek de plas in. En voor de toeschouwers, Kom de 20ste kijken want het wordt een nat met hopelijk de zon erbij en we gaan lachen. en het wordt mega gezellig. De organisatie is al druk met de schans en heeft er heel veel zin in. Tot 20 september en we doen alvast een voorproefje om jullie naar de bel te schuiven. Gewoon doen! Tot 20 september!